blij. Zo blij, want eigenlijk hadden we een andere tekst. Maar die hebben we niet kunnen gebruiken. Omdat geen al een Duitse tekst had. Dus ja, dan kan ze niet nodig met een Duitse tekst komen. Maar aangezien dat we op de knoop zitten, zien we dat ik het toch even doen. De kind gaat ik dadelijk met zingen. Even oefenen. Du bist das Schwein für mich. Du bist für mich das Allerschönste in mein Leben. Du bist das Schwein für mich. Wenn ich dich sehe, muss ich immer übergehen. Du bist nicht prüfen an das Leben und wenn immer dann muss ich immer wieder denken, ist der Schweinekopf wieder da? Du bist das Schwein für mich. Du bist für mich das Allerschönste in mein Leben. En dan hadden we zeker met gewonnen, dus hebben we voor een manier ingeschikt. Vielen Dank für die Blumen. Vielen Dank, vielen von dir. Dan zit je lekker in de familie. Jongens, Katja Hansen kent er natuurlijk allemaal van aangoede lampjes om. Ja, die is ook voor mij. En dat reuzenrad en de hemel. Jongens, ik zag in de oud-winnaarsjury. Oh echt? Ja, in de oud... Dat ze dan niets gewonnen, Luc? Oud-finalistisjury. Oh ja, hallo. En pap. Ja, pap wel, hè. Maar wat de leukste? Ik moet er extra zo Oud-finalistisjury. En toen, ja, wat is dat nou? En maar hier kijk ik zo wel, is een Jelle heeft meisje en hier kijk ik het zo. Ik vind het wel leuk dat ze er een poster op doen gedaan. Ja, zeker. Ja, ik denk hem boven het bed. Nee, dat niet. Ik denk dat ik boven zijn bed en ik ga dat volgen en dan zeggen, ik heb nu liedjes zingen op een ander jaar. Ja, zeg. Als ze even lachen willen. Nee, nee, ik weet niet meer wat ik wil zeggen, dat is weer van de apropos. Het is gelijk! Mannen, je hebt het goed geregeld met me, want kom maar keren tot het wordt. En toen zagen ze, ik zag een Venlo, toen zagen ze een Venlo. Dat is nu echt een bestreekse eentje, dachten ze. Ze hebben geen gewoon te lachen. Ja, wat een beeld ze is gemaakt. Dat is toch geweldig. Maar Katja, wie steekt dat gedrag hebt, zo geen andere dat gedrag kunnen huren. Ze zijn trots op dich. En ik krijg een zoemringen in mensen die sticht dat iets hebt gebracht. Echt waar. Dankjewel. Ja. Ik heb het met leven gedaan en dat was ook genieten. Ja. En ik vind het fijn, dat zeg je gratis maar op je telefoon. Telefoon. Hey. En wat Jos van Rieber. Dat was wat moeilijk. Jos van Rieber. Maar een stembiljet van de kubel. Nee hoor, ik kan het zien. Dames en heren, hier is het dan. Katja Heinz. Ja!